Burgemeesters in oorlogstijd. Dat is een heel markant verhaal. Want als we nu aan een burgemeester vragen, wat zou je doen als de Duitsers komen? Zegt elke burgemeester, ik zou meteen vertrekken. Maar destijds wordt het niet zo'n hele gemakkelijke keuze. Joost van Sonsbeek is de zoon van de oude burgemeester van onder andere Beek. En hij ging op zoek naar wie zijn vader destijds met omging dat de Duitsers komen. En schreef daarover dit markante boek. Tijd tekort heet het. En de eerste exemplaar daarvan wordt uitgereikt aan de huidige burgemeester van de gemeente Beek. En hoe hij is aanwezig, meneer Kreewinkel. Heren, allebei welkom. Bedankt. Ja, met u te beginnen, meneer van Sonsbeek. Uw vader die was vroeger burgemeester toen de Duitsers kwamen. Ja. U heeft hem maar heel even gekend, want hij is overleden toen u jong was. Wat heeft u proberen terug te zoeken in dit boek? Ja, mijn vader. Ik wist werkelijk niet wie hij was. Ik ging vroeger op lagere school kwitanties namens de meester betalen in het postkantoor. En daar was toen boven de oude raadzaal. En ik wist op dat moment werkelijk niet dat hij daarboven dus raadsvergaderingen geleid had. Dat is toch een hele vreemde ervaring. Ja. Dat soort dingen ben ik naar op zoek gegaan. En u bent specifiek gaan kijken naar met name wat hij deed toen de Duitsers kwamen in 1940? Nou nee, want hij heeft een hele leven daarvoor gehad. Toen de Duitsers kwamen was hij 35, 36. En van tevoren was hij was in Maastricht geboren, heeft daar school gedaan. Het is niet zo geweldig gegaan. Toen heeft hij een molenaars, of een molen heeft hij gerund. Is ook niet zo geweldig gegaan. Toen is hij nog bij een bedrijf in Venlo gaan werken. Dat is ook niet zo geweldig gegaan. En toen leerde hij mijn moeder kennen. En haar vader die zei, jongen, waarom ga je niet het burgemeestersvak in? En een van de redenen was dat toen de pensioenleeftijd voor burgemeesters werd verlaagd naar 65. Dus er zouden allerlei functies vakant komen. En zo is hij in Elslo terechtgekomen. Ik heb een idee dat Elslo is daarboven. Ja, zo goed. Hij is daar begonnen. En hij heeft daar vreselijk hard gewerkt om het vak onder de knie te krijgen. Het is spannend geweest, zowel inhoudelijk als met de raad. En toen op een gegeven moment kreeg hij zijn eerste benoeming. Hij heeft natuurlijk gesolliciteerd. En hij kreeg... Even tussen mag komen. Ja. U beweert dus eigenlijk, als je eigenlijk in alles mislukt bent, kun je eigenlijk nog burgemeester worden. Nou, dat zou je kunnen concluderen. Maar misschien dat we een andere echte burgemeester dat ook nog eens even kunnen laten. Nou ja, dat is wel een hele bode conclusie die getrokken wordt. Die vraag had ik niet verwacht vandaag, hè? Nou, ik had me veel voorbereid, maar die niet. Nee, ja goed. Kijk, in zoverre herken ik wel één verhaal in de geschiedenis van Sonsbeek. Toen ik burgemeester was ik ook 36. En niet alles wat je in het leven doet, lukt. Dat geldt denk ik voor iedereen. En in zoverre is er wel een parallel. Maar ik vind het wel knap hoe die, tenminste wat ik uit het boek opgemaakt heb, ook in de verhalen die ik gehoord heb, hoe hij dat heeft opgepakt en de manier waarop dat ambt heeft vormgegeven in die moeilijke tijd. Ja, dat verdient wel heel veel respect. Laten we daar even naartoe gaan. Want zoals ik al zei, in 1940 komen de Duitsers. Uw vader heeft toen besloten, toen hij burgemeester van Beek was, om zijn ambt neer te leggen. Ja. Dat lijkt met de kennis van nu een heel gemakkelijk en heel terecht besluit. Maar dat was destijds wel wat lastiger, denk ik. Dat was heel wat lastiger. Ik denk dat je goed moet realiseren dat al een jaar of 7 het nationaal socialisme als filosofie door Nederland waaide. Eerst met een hoogtepunt in 1935 en toen ging het weer slechter in 1939 met de NSB. Maar toen de Duitsers binnenvielen, ook met een nationaal-socialistische filosofie, toen dachten ze natuurlijk weer allemaal, ja, die NSB, dat is het. En toen groeide de NSB weer. Bijvoorbeeld in Sittard had de NSB, de kring Sittard, toen in 1941 iets van 600 leden. Dat was eigenlijk een gehate, moet ik zeggen, 5e kolonne. Ja. Want dat was alles, die mensen die wilden eigenlijk het Nederland en de Nederlandse maatschappij aan een nationaal-socialistische maatschappijinrichting overgeven. Dat was heel erg belangrijk. Ook op dat moment in 1941 was de commissaris van de provincie inmiddels. Die was vervangen, dat was een oude oom van mij. Die was vervangen door een graaf de Marchand et d'Ansembourg, die mijn vader goed kende uit zijn eerste post als burgemeester. Ook uit Amsterdam? Uit Amsterdam. Dus die kende niet heel goed. En ik denk dat mijn vader verdomd goed wist wat het nationaal socialisme eigenlijk inhield. Ja, maar toch, hij neemt dan dat besluit. Heeft u kunnen achterhalen of hem dat heel veel hoofdbrekens heeft gekost? Dat heeft hem heel veel hoofdbrekens gekost. Eerst hij heeft gezegd, ja, je hebt een aantal redenen, hele praktische redenen. Als je opstapt, dan verlaat je je burgers eigenlijk. Je bent burgervader. Ja, dus daar ben je dan plotseling niet meer.
Maar aan de andere kant wist hij ook dat de komende tijd vanaf dat moment zou met zich meebrengen enorm veel oekases vanuit Den Haag, van de Duitsers. Geholpen nog eens een keer door de commissaris in Maastricht. En die allemaal waren van, gij zult dit, gij zult dat. Je zult meewerken. En de hele lokale democratie was er niet meer. Dus de raad was er niet meer. En uiteindelijk zie je dan ook dat grote delen van het maatschappelijk leven worden op nationaal-socialistische leest. Wil men die gaan schoeien. Dan ga ik een hele gevaarlijke vraag stellen die je ook haast niet kunt beantwoorden, maar ik doe het toch. Stel, meneer Kruiwinkel, u was nu burgemeester geweest op het moment dat de Duitsers binnenkwamen. Wat had u toen gedaan? Ja, het makkelijkste om nu te zeggen is opstappen. Alleen, dat is ook makkelijk gezegd met de kennis van nu. Dat zei je net zelf ook. En ja, de winnaar schrijft altijd de geschiedenis. Het lastige van zo'n dilemma is... je kent het hele gebeuren eromheen niet. Tenminste, vanuit mijn positie. Ik ben in 1974 geboren. Ik ken ook alleen de oorlog vanuit de films, de boeken, de verhalen. Maar ik heb het zelf nooit meegemaakt. Dus dat is een hele lastige afweging. Wat denk ik ook een groot verschil is tussen nu en toen. Kijk, als nu ergens iets gebeurt, dan heb je dat binnen de kortste keren op je iPhone of waar dan ook. Zie je meteen over de hele wereld wat er los is. Toen was er een heel ander tijdperk qua informatievoorziening. Dus het checken van feiten, het nagaan of iets klopt, het hoor-wederhoorverhaal, maakt dat nog eens extra lastig. Dus zoals gezegd, ik vind het wel heel knap dat de collega's in die tijd die beslissing toen gemaakt hebben. Want je wist nooit hoe die beslissing zou uitpakken. Ja. Want je kunt daar ook twee verhalen over ophangen. En ja, achteraf kun je erover oordelen, maar ja, maak die beslissing op dat moment. Maar met alle respect, maar het was natuurlijk niet van vandaag morgen dat het gebeurde. Hè. Zoals aangegeven, de Olympische Spelen die waren al lang geschied in Berlijn, waar Hitler ook hele rare verhalen hield. Dus het was niet zo van, we hebben het niet gewoest. Nee. Dat was wel degelijk. Absoluut. Even los van alles wat daarna nog gebeurd is. Maar ze wisten wel dat het een hele gevaarlijke stroming was. Maar wat zeg je nou eigenlijk? Want het eigenlijk gewoon geen enkele moeilijke keuze is geweest? Het is geen gemakkelijke keuze geweest, dat zeg ik er niet mee. Maar ze hebben het wel geweten. Je moet wel als privépersoon ook beslissingen durven nemen waar je van denkt, nou, dat gaat mijn toekomst misschien schelen. Het is toch even goed om te zeggen dat dus in het begin van de oorlog, in mei al, 40, toen zijn dus de regering is verdwenen naar Engeland. Verdwenen is niet aardig gezegd, maar ze zijn weggegaan. En toen hebben de Duitsers eigenlijk de zaak overgenomen. Vrij spel. En de secretaris-generaal van alle ministeries, die bleven zitten. En de man die op Binnenlandse Zaken zat, de principaal van de burgemeesters, die had een beleid van, je moet die Duitsers maar toegeven. In de hoop dat wat er dan nog overblijft voor je om te bestieren, dat je daar nog zo goed mogelijk in kunt doen. Maar dat was natuurlijk een soort van salamitactiek van de Duitsers. Die namen steeds meer tot zich. En wat dan volgens die meneer Frederiks nog overviel te regelen, dat werd steeds minder. Vandaar dat men ook wel gezegd heeft, Peter Romein met name, de schrijver over burgemeesters en oorlogsleid, de mensen die zijn blijven zitten, die moeten toch eigenlijk zich hard afvragen, hadden zich toen hardop moeten afvragen, of ze niet een wezeninstrument van de Duitsers zijn. We kennen het verhaal van... Wat daarin denk ik wel een belangrijk is om terug te komen. Laat helder zijn, er is geen enkele discussie bij mij of je zou moeten opstappen. Ja, nee, bedoel, dat mogen duidelijk zijn. Alleen wat ik probeer aan te geven, als je kent de film Schindler's List, dan zie je dat iemand van binnenuit het systeem torpedeert. Dat is een keuze die je op dat moment kunt maken, waarvan ik nogmaals zeg, ik zou ook opgestapt zijn, maar dat is nu makkelijk gezegd met de kennis van u. Maar op dat moment weet je niet hoe het spel verder verloopt. En natuurlijk waren er aanwijzingen, natuurlijk wist je wat er gespeeld is. Alleen het totaalplaatje zoals wij dat nu kennen over die periode, over de Olympische Spelen in Berlijn, over hoe het ontstaan is en ook wat erna gekomen is, dat was op dat moment bij die mensen niet bekend. Wel, maar bij Schindler's List is aantoonbaar met feiten aangetoond dat die man een bepaald plan had. Ja. Maar bij de meeste van die burgemeesters die zijn blijven zitten, die hadden geen plan, die kozen voor zichzelf, die kozen voor de veiligheid, die kozen voor hun eigen inkomsten. Ja. En sommigen, dat is ook bewijsbaar hier in Limburg, die propageerden gewoon het nationaal socialisme. Laten we dat ook niet vergeten. Je maakt mij niet wijs, want er zijn er dus 40 opgestapt van de 100. Je maakt mij niet wijs dat die 60 die zijn blijven zitten. Dat allemaal mensen waren die zijn blijven zitten omdat dat het gemakkelijkste was. Of omdat ze de zaak niet overzagen. Ik denk dat daar een hele hoop mensen in hebben gezeten die zeer integer waren. Maar die in wezen op een gegeven moment hebben gemerkt, ja, het water is nu zo hoog, nu valt er niemand te redden. Ja, u doet dus onderzoek naar uw vader. We hebben hier vorige week Joep Dome gehad. Die dat ook heb deed. Ik gezien. Ja, en die per toeval erachter kwam dat de burgemeester van Heerlen, die toch een hele goede naam had, toch niet zo van onbesproken gedrag bleek te zijn. U gaat onderzoek naar uw vader. Ben u niet bang dat u ook zoiets aantreft? Nou, dat was natuurlijk een heel gevoelig punt. En op een gegeven moment nam ik mijn teksten door met een historicus.
die ook zelf een biografie over iemand schrijft. En die zei, ja Joost, jij hebt in wezen toch niet te vrezen. Voor dat soort dingen waar jij op bedoelt. Heeft u zoiets gevonden? Jouw vader, die is in wezen gezuiverd. Er is geen maatregel tegen hem uitgesproken. Dus hij is in wezen zuiver eruit gekomen. En dat is hier ook, ja. Ja, maar er waren wel aanklachten tegen hem ingediend, zoals dat misschien wel te doen gebruikelijk was vlak na de oorlog. Nou ja, dat is wel een heel apart verhaal, denk ik. Je hebt hier dan na de oorlog meteen het militair gezag. Niet meer alleen de commissaris van de koningin, maar ook het militair gezag. En die is mede belast met zuivering. En die zegt op een gegeven moment al in oktober 1944, schrijft hij in kranten, van iedereen mag zijn bezwaren tegen personen naar voren brengen. Zelfs als dat anoniem gebeurt. Nou ja, op dat moment haal je natuurlijk de geest uit de fles. Ja. En zeker is dat het geval als het nog blijkt meer dan een half jaar te duren en er een kabinet moet vallen voordat de criteria duidelijk worden waarop mensen dan op de weegschaal komen te leggen. Duidelijk. Ja. Tot slot, meneer Kreewinkel, wat kunt u leren uit dit boek? U heeft de eerste exemplaar in ontvangst genomen. Wat zijn de parallellen, wat zijn de verschillen? Ja, nogmaals, de parallellen zijn dat je toch zonder echte ervaring in het burgemeestersambt stapte. Dat is met Van Sonsbeek gebeurd. Dat gebeurde bij mij ook. Ik was wel wethouder geweest, maar het burgemeestersambt als zodanig is nieuw en dat leer je door het te doen. Het tweede parallel, denk ik, is toch proberen dicht bij jezelf te blijven. Ik denk, als je in de kern kijkt, dat op het moment dat Van Sonsbeek die keuze maakt, luistert hij ook echt naar zijn hart. Dat is de wijze waarop ik ook probeer mijn burgemeesterschap in te vullen. Nogmaals, achteraf kunnen mensen beoordelen of het een goede burgemeester of geen goede burgemeester is. Maar ik probeer dan zoveel mogelijk dicht bij mezelf te blijven. Wat denk ik ook het meest veilige is om te doen. Ja goed, en het grote verschil is denk ik de tijd waarin we zitten. Dat toch onvergelijkbaar is. En daarom des te knapper dat je op dat moment toch die beslissing neemt. Nogmaals, hoe duidelijk ze nu ook is en hoe ik ook achter die beslissing sta. Maar nogmaals, dat is op dit moment makkelijk gezegd. Maar ja, het is toch iets wat je op dat moment maar moet doen. Met ook gewoon als mens een gezin. Met op dat moment ook een vooraanstaande positie in die samenleving. Met ook een afweging van wat doe ik nu goed en wat doe ik niet goed. En dat vind ik wel heel knap hoe Van Sonsbeek dat heeft opgelost. Ja. Heren, mag ik u zeer hartelijk danken voor uw toelichting en voor uw komst naar de studio. Graag gedaan. Graag gedaan.